Over een jaar kom ik bij u terug. Dan zal Sara een zoon hebben. Door Abrahams nageslacht komt zegen over alle volken van de aarde. Mozes leidt het volk uit Egypte naar het land dat God heeft beloofd aan Abraham, Isaac en Jacob. Och Heer, wees zo goed en trek met ons mee. De engel Gabriel kondigt aan dat Maria een zoon ter wereld zal brengen. De Heilige Geest zal over u komen en de kracht van de Allerhoogste zal u overschaduwen. Waaraan heb ik het te danken dat de moeder van mijn Heer naar mij toekomt? Zacharias verkondigt Gods lof. Hij heeft zijn volk bezocht en het verlost. Heden is u een redder geboren, Christus de Heer. Herders vinden het kind liggend in een kribbe en ze verheerlijken God. In de tempel wordt Jezus aan God opgedragen. Mijn ogen hebben thans uw heil aanschouwd, dat gij bereid hebt voor alle volkeren. Het kind in haar schoot is van de Heilige Geest. Jezus gehoorzaamt zijn ouders en neemt toe in wijsheid en welgevalligheid bij God en de mensen. Johannes doopt Jezus en de Heilige Geest daalt over hem neer in de gedaante van een duif. Gij zijt mijn zoon, de welbeminde. Doe maar wat hij u zeggen zal. De bruid en de bruidegom drinken de beste wijn uit de kruiken met water. Met dit eerste teken openbaart Jezus zijn heerlijkheid. Hij heeft mij gezonden om aan armen de blijde boodschap te brengen. Alle stemmen in en verbazen zich om Jezus' woorden vol genade en waarheid.